I hope you had good lunch Ik hoop dat u een goed middageten heeft gehad and that we didn't eat too much. en dat we niet te veel hebben gegeten. The Bible says put knife on your throat when you eat. De Bijbel zegt, zet het mes op uw keel als u eet, niet te veel. And that's for me in the first place and for all of us. Dat is voor mij natuurlijk ten eerste en voor ons allemaal. But for me in the first place. I've prayed for many years to keep temperance while eating. I've been by God's grace conquering that for many years by now. It's not easy. Ja, om altijd matig te zijn is niet altijd makkelijk en ik ben er al jaren mee bezig. But we have the promise that if in God's grace we can conquer the appetite, Maar we hebben de belofte dat als we onze eetlust overwinnen, in Him we can conquer all things, dat we in Hem alle dingen kunnen overwinnen als we dat overwinnen. which includes death itself. En dat is zelfs inclusief de dood. Okay. Now, I hope you're ready for this afternoon. Ik hoop dat u klaar bent voor deze middag. This afternoon is dealing with the issue of the erroneous teachings on the Holy Spirit and the Godhead itself. Want deze middag gaan we het hebben over verkeerde leerstellingen ten aanzien van de Heilige Geest en van de Godheid zelf. These errors are not new. Deze dwalingen zijn niet nieuw. When you read the history when the Roman Empire was being Christianized, Als je leest in de tijd van het Romeinse Rijk, toen die zogenaamd christen werd, then you hear these disputes and these ideas. dan komen deze, in die tijd had je ook deze disputen. So Satan, you think in all his intelligence Je zou denken dat Satan in al zijn intelligentie, that he will come up with something new, dat hij met iets nieuws zou komen. but it is not new. Maar het is niet nieuw. But anyway, we want to claim a promise. We willen een belofte lezen John 16:13. in Johannes 16, vers 13. Yes, we're gonna claim the promise to pray. John 16:13. Johannes 16, vers 13. We need the Holy Spirit We hebben de Heilige Geest nodig to help us understand. om ons te helpen dit te begrijpen. Now, and the Lord really means that. En de Heer meent dat echt. When you read the history of the apostles, Als je de geschiedenis van de apostels leest, they didn't get what the Lord said. die- They didn't get what the Lord said. ja, zij begrepen niet wat de Heer zei. Several times he said it. Verschillende keren zei hij It het, was not coming in here. maar het kwam niet in hun hoofd. When the Holy Spirit fell upon them, Maar toen de Heilige Geest over hen kwam, they understood, toen begrepen ze het. but yet En toch, they didn't understand all things. nog niet alle dingen. But Paul, who didn't walk with Jesus, Ja, zij begrepen nog niet alles, hoewel ze met Jezus hadden gewandeld. En Paulus, die eigenlijk niet met Jezus gewandeld had in die zin zoals de apostelen, de who didn't anderen, witness his miracles personally, die zijn wonderen niet persoonlijk heeft meegemaakt. he got it faster and better than them all, than the Hij- rest of the apostles. Hij had het sneller en beter in de gaten dan de andere apostelen. That is what faith can do. Dat is wat geloof kan doen. John 16:13. Johannes 16, vers 13. The Bible says, De Bijbel zegt, howbeit, maar wanneer die komt, when he, the Spirit of truth, is come, de geest van de he waarheid, will guide you into all truth. zal hij u de weg wijzen in heel de For he waarheid. shall not speak of himself, Want hij zal niet vanuit zichzelf but spreken, whatsoever he shall hear, that shall he speak. maar wat hij gehoord zal hebben, zal hij spreken. And he will show you all things to come. En de toekomstige dingen zal hij u verkondigen. If you refuse or you cover what the Holy Spirit chose you to speak,
als je niet hetgene spreekt wat de Heilige Geest je ingeeft om te spreken, because of whatever reason or circumstance, vanwege allerlei redenen, omstandigheden, that disobedience right there dan is dat ongehoorzaamheid will diminish your biblical understanding. en zal je Bijbels begrip verminderen. But if you speak Maar als je spreekt what he tells you to speak, wat Hij je zegt om te spreken, you will grow spiritually zul je geestelijk groeien and your understanding will grow. en je begrip zal ook toenemen. If you don't speak, Als As je niet spreekt, he said to Jeremiah, zoals hij zei tegen Jeremia, what I showed you, do not diminish a word. wat ik je heb laten zien, doe daar niets vanaf, geen woord. Don't soften it. Maak het niet zachter. Don't put makeup in it. Ja, ga het niet mengen, In his character, say it. maar zeg het in zijn karakter. Let's pray. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, we come to thee, wij komen tot u bowing down in worship to thee, en buigen ons in aanbidding voor u. because I am a sinful man, Want ik ben een zondig mens. and I am dependent on thee, Lord, to teach your word, En ik ben afhankelijk van u om uw woord te leren. and for all things. En voor alle dingen. Oh Father, we humble ourselves to thee now, Vader, we vernederen ons voor u. asking thee forgiveness for our sins and for my sins. En ik vraag u om vergeving voor onze zonde, voor mijn zonde. Oh Lord, that you help us understand the dangers and the importance of understanding this subject. Dat u ons de gevaren duidelijk maakt en ons dit onderwerp leert. That concern our eternal life. Die te maken heeft met ons eeuwig leven. Oh Lord, we ask you that you help us be ready for thy second coming. O Heer, help ons voorbereid te zijn op uw wederkomst. In Jesus' name and for his sake. We bidden dat om Jezus wil. Amen. Amen. Around the world today, Rondom de wereld you find many groups zijn er vele groepen not believing on the Holy Spirit die niet geloven in de Heilige Geest or believe in him in a wrong way. of in hem geloven, maar op een verkeerde manier. And that shows that Adventism has no longer the understanding of the Bible that it used to have. En dat laat zien dat wij als Adventisten niet meer dat begrip hebben als wat we vroeger hadden. That also shows that the work of the Jesuits in the church En ook dat het werk van de Jezuïeten binnen de kerk are bearing fruit. heel invloedrijk zijn. Now, that is why these camp meetings Daarom zijn deze campmeetings are in no liking to the Jesuits. In no liking to the Jesuits. ja, daarom mogen ze die niet. Because they cannot control them. Want de campmeetings kunnen door hun niet beheerst worden. But what they can control Maar wat ze wel kunnen beheersen, is the masses not letting them come here. zijn de massa's die ze kunnen beïnvloeden om niet te komen. Now, Daar hebben ze wel invloed op. Psalms chapter 11. In Psalm 11. You need your sword with you to fight. U heeft uw zwaard bij u The devil, nodig temptation, and the world. om de duivel en de wereld te overwinnen. The Bible says in Psalms chapter 11 verse 3. Psalm 11 vers 3. If the foundations be destroyed, what can the righteous do? In het Engels staat, als de fundamenten omvergehaald worden, wat kan de rechtvaardige dan doen? Our core doctrines are being destroyed, Want onze basisleerstellingen worden vernietigd. and the independent work is called to restore the old paths.
En het onafhankelijke werk is geroepen om deze paden weer te herstellen. That's why Daarom. the question has been asked in the meetings of the other speakers as well. Daarom is de vraag gesteld, ook in de andere lezingen die we hebben gehad. Will you stand? Waar zult u staan? Will you? Will I? Zal ik staan? Will Zult u staan? Now, the Godhead, 1, 2, or 3. De vraag is de Godheid. I want to give you a 1, little bit. 2 of 3. I want to give you a little bit of background. Ik wil u een klein beetje achtergrond geven. There are some Catholic encyclopedias out there Er zijn een aantal katholieke encyclopedieën stating that the Catholic Church was the first entity die zeggen dat de katholieke kerk de eerste was to come up with the idea of 3 in the Godhead or Trinity. om met het concept te komen van 3 in een drie-eenheid of in de Godheid. Biblically Bijbels gezien and historically, en historisch gezien that encyclopedia is a lie. is die encyclopedie een leugen. It's Catholic encyclopedia, Het is een katholieke encyclopedie, but not at all accurate historically. maar historisch niet accuraat. Now, we want to prove that this morning, this afternoon. Deze middag gaan we dat ook bewijzen. Now, as I was saying, when the empire was being Christianized, Toen het Romeinse Rijk christen werd and the doctrines for the Catholic Church needed to be set, en de katholieke leer opgezet werd of vastgesteld werd, so these doctrines were also coming in place. en zo kregen deze leerstellingen ook hun plaats. And the Freemasons De vrijmetselaars ask the Christians today, vragen aan de christenen vandaag de dag: are you awake? bent u wakker? They say, yes, we are awake. Ja, we zijn wakker. Okay, what happened in the Council of Nicaea? Wat is er gebeurd in het concilie van Nicaea. Nicea? They say, we don't know. En dan zeggen ze, dat weten we niet. Then you are sleeping. Dan slaap je. And the Council of Nicaea is where this teaching, undermining the personality of the Holy Spirit and the divinity of Jesus, was set in place. Want in dit concilie van Nicea werd dit concept van de Godhead of Christ, The divinity of Christ ja, de goddelijkheid van Christus and the personality of the Holy Spirit. en de persoonlijkheid van de Heilige Geest werd daar vastgelegd. All right. But the question is, Maar de vraag is, before Christianity, voor het christendom, before Jesus came, voor Jezus kwam, these doctrines were already there. waren die leerstellingen er al. There are many disputes going on with quotations from the Spirit of Prophecy and Bible texts from the New Testament. Er zijn veel disputen met teksten uit het Nieuwe Testament Trying to prove this or that. en uit de geest der profetie om dit of dat te bewijzen. But this afternoon, Maar deze middag, trusting in God's grace, vertrouwend op Gods it genade, will be proven only using the Old Testament. willen we dit punt alleen uit het Oude Testament bewijzen. So that means that was in the Jewish dispensation. En dat was onder de Joodse dispensatie, de 3. Joodse bedeling. 3 in the Old Testament. En je had er 3 in het Oude Testament. Now, many people use this Bible text, Deuteronomy 6:4. Heel vaak ziet u dat dit vers van Deuteronomium 6 vers 4 wordt gebruikt. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Luister Israël, de Heere onze God, de Heere is één. Now, I believe why the Lord put the Bible in Hebrew language. Ik denk dat de Heer de Bijbel in het Hebreeuws heeft laten opschrijven, het Oude Testament. Let's see. Notice. The word one in the Hebrew is echad. You all know that. Het woord één hier, wat geschreven is in het Hebreeuws, is het woord echad.
The Bible definition for echad is not an absolute one, but a compound one. De Bijbelse definitie van echad is niet een absolute één, maar een samengestelde één. Let's see a few examples. Laten we een paar voorbeelden bekijken. Genesis 1:5. The combination of evening and morning comprise one day, one echad day. In Genesis 1 vers 5, en God noemde het licht dag en de duisternis noemde hij nacht. Toen was het avond geweest en het was morgen geweest, de eerste dag. Dan zie je bij dat woord eerste, zie je ook het woord echad. So you have, of course, the creation account, and was the morning and the evening of one day. Dus licht, de dag en de duisternis, de nacht, waren samen. But if you count it Eén dag. literally, then it's two. Maar als je het dus heel letterlijk neemt, heb je twee componenten things, hier. Je morning hebt and twee evening. dingen. Je hebt namelijk morgen en avond. But it is described as one. Morgen, dag en nacht. And he used the word echad also there. Dus hier zie je datzelfde woord. Genesis 2:24. Therefore shall a man leave his father and mother, and shall cleave unto his wife, and they shall be one echad flesh. Ook in Genesis 2 vers 24. Daarom zal een man zijn vader en zijn moeder verlaten en zich aan zijn vrouw hechten en ze zullen tot één vlees zijn. Dat woord één hier is ook echad. So, question. Are man and wife one literally? Dus letterlijk zijn man en vrouw één. But it's a figurative expression. Het is een figuurlijke uitdrukking. Because the word echad is plural. Want het woord echad is een pluraal, een meervoudsvorm. But it is translated as one. Maar Even het- though one can be plural. Maar het wordt met één vertaald, ook wanneer het meervoudsvorm is. Therefore the word here is one Lord. The word here one is also plural. En het woord in Deuteronomium 6 vers 4, hoor Israël, de Heere onze God is één God. Dat één is ook een meervoudsvorm. So when you hear that Bible text, Dus als u deze tekst hoort, when they say it is only one God and not three, en ze zeggen het is maar één God, geen drie, now we need to think again. dan moeten we nadenken. Ezekiel 37:17, the Bible says, and join them one to another into one stick, and they shall become one in thine hand. The word one is also the word echad. Ook in Ezekiel 37, vers 17. Oh, the lamp. Breng sorry. ze dan bij elkaar, het ene bij het andere, tot één stuk hout, zodat ze in uw hand één worden. Dat één wordt ook hier vertaald met echad. Yes. It's the word one. In Hebrew, there are two words for one. Yes. One is singular and one is plural. But the word here for echad is plural. So for one stick, when they use that word in Hebrew, it means one thing. It can be singular as well, but it means one. That's true. It can be singular as well, but remember, well, let's see, we will see as we go. We see that the plurality, this is one, here's the word echad, Hier but heb we will je- see that it means plural. Hier heb je het woord echad, maar het is een meervoudsvorm. Now, Israel 2:64. In Ezra 2, vers 64. The whole congregation together was one, echad. Hier staat de hele samen... even kijken. Now, a congregation is something like this, My dear, weet but it was one. But it's a compound one because it is composed of many people.
Ja, hier gaat het over een hele groep mensen die samen één was. En daar vind je dus hetzelfde woord echad in Ezra 2:64. Okay. Now let's see. The word echad in scripture shows it to be a compound unity and not an absolute unity. Het woord echad in de schrift laat zien dat het een samengestelde eenheid is en niet een absolute eenheid. Does the Old Testament show the plurality of God? De vraag is, laat het Oude Testament een meervoudsvorm van God zien? Now let's see together. Laten we het samen zien. Now you need to be very, very awake. Wees AUB wakker. Psalms 45 says, Thy throne of God is forever and ever. The scepter of thy kingdom is a right scepter. Psalm 45, vers 6. Uw troon, vers 7 is het in het Nederlands. Uw troon, o God, bestaat eeuwig en altijd. De scepter van uw koninkrijk is een scepter van rechtvaardigheid. Verse 7, Thou lovest righteousness and hatest wickedness. Vers 8. U hebt gerechtigheid lief en haat goddeloosheid. Therefore God, thy God, has anointed thee with the oil of gladness above thy fellows. Daarom heeft uw God u gezalfd, o God, met vreugdeolie boven uw metgezellen. This is a messianic prophecy. Dit is een messiaanse profetie. And God is telling God, thy God has anointed thee. En hier zegt, daarom heeft uw God u gezalfd, o God. So here you have two gods. Dus hier heb je twee goden. Now, therefore, okay, this is just a few examples. Let's see together. Genesis 19:24. We gaan nog een voorbeeld zien in Genesis 19, vers 24. The Lord rained upon Sodom and upon Gomorrah brimstone and fire from the Lord out of heaven. What? Toen liet de Heere zwavel en vuur over Sodom en Gomorra regenen. Het kwam van de Heere uit de hemel. The Lord makes rainfall out of the Lord. How is that possible? Ja, hoe kan het nou dat de Heere See that? doet regenen vanuit de Heere uit de hemel? So you have two lords. Twee heren, of tweemaal heren. Okay. Now, Zechariah 2:8. Zacharia 2 vers 8. Let us read carefully. It says, For thus saith the Lord of hosts, after the glory has he sent me unto the nations which spoiled you. Want zo zegt de Heere van de legermachten, nadat hij heerlijkheid heeft beloofd, heeft hij mij gezonden tot die heidevolken die u beroven. So the Lord is sending another. Dus de Heer van de legermachten stuurt hier een ander. Okay. Verse 9. Vers 9. For behold, I will shake mine hand upon them, and they shall be a spoil for their servants. And ye shall know that the Lord of hosts has sent me. Want zie, ik beweeg mijn hand over hen, en zij zullen hun dienaren tot buit worden. Now, Dan you- zult u weten dat de Heere van de legermachten mij gezonden Do you read the heeft. context? Ziet u de And context? me is not a prophet, Die mij is hier niet een profeet, it's God. is God. Okay, so far how many we have? Two. Hoeveel hebben we hier? We have seen two. 2. So that means that if you put the passages together, of course, then Deuteronomy 6:4 cannot be one Lord. Dus Deuteronomium 6 vers 4 kan al niet letterlijk één zijn. In the literal sense. Ja. But in the figurative sense, it is. In de figuurlijke zin kan die wel één zijn. Now, using the Old Testament only, it can be proven the existence of two or a plural Godhead, God the Father and God the Son. Dus
Alleen door het gebruiken in het Oude Testament alleen kun je het bestaan van twee of in ieder geval een meervoudige godheid bewijzen van God de Vader en God de Zoon. Notice Proverbs 30, verse 4. Spreuken 30, vers 4. You want to write these things down. It says, who has ascended up into heaven, or descended? Who has gathered the wind in his fists? Who has bound the waters in a garment? Who has established all the ends of the earth? Notice very carefully, what is his name and what is his son's name, if thou can tell. Oké, wie is er naar de hemel opgestegen en vandaar neergedaald? Wie heeft de wind in zijn handen verzameld? Wie heeft de wateren in een kleed gebonden? Wie heeft alle einden der aarde vastgesteld? Hoe is zijn naam en hoe is de naam van zijn zoon? U weet het immers. Now, if you have a plurality in the Godhead, Als je een meervoud hebt in de Godheid, in the Jewish dispensation, and even before any Jew was on the earth, in de Joodse bedeling en zelfs voordat er Joden waren, then the Catholic Encyclopedia is wrong. dan is de katholieke encyclopedie verkeerd. Okay. Who is the angel of the Lord? Wie is de engel des Heren? That is a known term for all of us. Dit is toch een bekende term voor ons allemaal? Let's see. Genesis 16:7. And the angel of the Lord found her by a fountain of water in the wilderness, by the fountain in the way to Shur. In Genesis 16, vers 7 staat: de engel van de Heere vond haar bij een waterbron in de woestijn, bij de bron aan de weg naar Sur. Now, that is the angel of the Lord, right? De engel van de Heere. Verse 7 is he is called as the angel of the Lord. Ja, dus hij wordt de engel van de Heere genoemd. Verse 13, and she called the name of the Lord that is spoken to her, thou God seest me. En in vers 13 zegt Hagar: en zij gaf de Heere die tot haar sprak de naam: u bent de God die naar mij omziet. Want zij zei: heb ik hier dan hem gezien die En- naar mij omgezien In heeft? context, is talking about Hagar. Ja, de context is dat het hier gaat over Hagar, She left into the wilderness. die naar de woestijn gevlucht was. Verse 7, she calls him as the angel of the Lord. In vers 7 noemt ze hem de engel van de Heere. Verse 13, she calls the angel of the Lord God. Maar in vers 13, ja, let me see the English verse. Here, in the, Oh ja. right there. Maar in, ik moet even kijken letterlijk, want het is ietsje anders in het Engels. Ze noemde de naam van de Heere die tot haar sprak: u, God, ziet mij. Dus in vers 13 noemt Hagar de engel des Heeren God. This is key to understand the Godhead in the Old Testament. En dit is heel belangrijk om dit te begrijpen, om de Godheid te begrijpen in het Oude Testament. So the angel of the Lord is referred as to God. Dus de engel des Heren wordt naar verwezen als God. Okay. Now, Exodus 23:20. In Exodus 23, Behold, vers 20. I send an angel before thee to keep thee in the way and to bring thee into the place which I have prepared. Daar staat: zie, ik zend een engel voor u uit om over u te waken op de weg en u te brengen naar de plaats die ik gereed gemaakt heb. 21. Beware of him and obey his voice, provoke him not, for he will not pardon your transgressions, for my name is in him. Vers 21. Wees op uw hoede voor zijn aangezicht en luister naar zijn stem. Verbitter hem niet, want hij zal uw overtredingen niet vergeven, omdat mijn naam in het binnenste van hem is. So the name of God is in the angel of the Lord. Dus de naam van God is in die engel. What that means?
Wat betekent dat? That means that this angel is no ordinary angel. Dit is niet zomaar een engel. Because if this angel has the name of God Want als deze engel de naam van God heeft, and in him, in hem, he can pardon sins. dan kan hij zonde vergeven. Do you understand that? This expression is given to no other angel. Deze uitdrukking wordt aan geen andere engel toegekend. Verse 22, but if thou shalt indeed obey his voice and do all that I speak, then I will be an enemy unto thine enemies and an adversary unto thine adversaries. Maar in vers 22, als u aandachtig naar zijn stem luistert en alles doet wat ik spreken zal, zal ik de vijand van uw vijanden zijn en de tegenstander van hen die u in het nauw brengen. So this angel is able to pardon sin because God's name is in him. Deze engel kan overtredingen vergeven omdat Gods naam in hem is. This is not an ordinary angel because of the fact that God's name is in him shows his divine status. Ja, de Gods naam is in het binnenste van hem. Dus daar is iets bijzonders mee. Okay. Let's see. Can the three persons of the Godhead be proven using the Old Testament only? De vraag is, kunnen 3 personen van de Godheid bewezen worden waarbij je alleen het Oude Testament gebruikt? So far we have seen 2. Tot dusver hebben we 2 gezien. God the Father and God the Son. God de Vader, God de Zoon. But can the Holy Spirit be proven? Kunnen we de Heilige Geest bewijzen? Let's see. En laten we zien. Isaiah 48:12. In Jesaja 48, vers 12. Hearken unto me, O Jacob and Israel. It says, my God, I am he, I am the first, and I'm also the last. Luister naar mij, Jacob, Israël, mijn geroepene. Ik ben dezelfde, ik ben de eerste, ook ben ik de laatste. Let's see. Yes. Okay. Now, verse 14, let me see. Verse 13, yeah. Let me see. Verse 15. Vers 15. Even I have spoken, yea, I have called him, I have brought him, and he shall make his way prosperous. Ik heb gesproken, ook heb ik hem geroepen. Ik zal hem doen komen en zijn weg zal voorspoedig zijn. Now let's see. Notice. Come ye near unto me, hear this. I have not spoken in secret from the beginning, from the time that it was. There am I, and now the Lord and his Spirit has sent me. Vers 16. Kom nader tot mij, hoor dit. Ik heb vanaf het begin niet in het verborgene gesproken. Vanaf de tijd dat het geschied is, ben ik daar. En nu, de Heere heeft mij gezonden en zijn geest. Okay, so here we have God the Father, the Lord God. We hebben God de Vader. God the Father is also called Jehovah. Hij wordt ook Jehovah genoemd. God the Son is also called Jehovah. God de Zoon wordt Jehovah genoemd. So when you read Jehovah in the Bible, Als je Jehovah leest in de it's Bijbel, both. kan het betrekking hebben op beide. Now, his Spirit, En zijn geest and he that sent me. heeft Me mij is God the Son. gestuurd. Mij is God de Zoon You can read the context. en zijn geest. Ga de context maar lezen. Now, some say the Spirit is a force, Sommigen zeggen de geest is een kracht. but that we'll see tomorrow. Dat stukje gaan we morgen bekijken. If you put the Bible together, Als je de Bijbel bij elkaar zet, then you need faith to believe that the Holy Spirit is a force. heb je geloof nodig
om te geloven, om aan te nemen dat hij een kracht is. if you go beneath the surface of a text. Als je onder de oppervlakte gaat van een tekst. Let's see. Can the three persons of the Godhead be proven using the Old Testament only? Okay, Isaiah 63. Verse Jesaja 63, vers 7. Now let us read together carefully. Laten we het voorzichtig samen lezen. I will mention the loving kindnesses of the Lord and the praises of the Lord. Ik zal de goede tierenheid van de Heere in herinnering roepen. De Now, loffelijke daden van de Heere. okay, so verse 7 we have the Lord. We hebben daar dus de Heere staan. Okay. Now verse 9. In vers 9. And in all their affliction he was afflicted, and the angel of his presence saved them. In al hun benauwdheid was hij benauwd. De engel van zijn aangezicht heeft hen verlost. So the angel of the Lord, or the angel of his presence, is the Lord Jesus Christ. De engel van zijn aangezicht was Jezus Christus. Okay. Now, verse 10. Vers 10. But they rebelled and vexed his Holy Spirit. Er There you have staat, it. zij daarentegen zijn ongehoorzaam geworden en hebben zijn heilige geest bedroefd. Verse 7, you have the Lord God the Father. Vers 7 heb je de Heere, God de Vader. Verse 9, you have the angel of the Lord Jesus Christ. Vers 9 heb je de engel van zijn aangezicht, Verse 10, you have Christus. the Holy Ghost, En vers 10 heb je de Heilige Geest. the third person of the Godhead. Hier heb je 3 Because van de the Godheid. Bible tells that he is a person. Want de Bijbel vertelt dat hij een persoon is. Now, and we know what is a person because we are persons. We moeten toch weten wat een persoon is, want wij zijn ook personen. So we know what persons do, We weten wat personen doen, and we know how persons feel, and what persons have. wat personen hebben, welke eigenschappen personen hebben. Okay, we are not a piano. We are not an object. We zijn geen object, we zijn geen piano, We are persons. wij zijn personen. So the Spirit is also a person. En de geest is ook een persoon. Now, verse 11. Vers 11. Then he remembered the days of old, Moses and his people, saying, Where is he that brought them up out of the sea with the shepherd of his flock? Where is he that put his Holy Spirit within him? Toch dacht hij aan de dagen van ouds, aan Mozes, aan zijn volk. Maar nu, waar is hij die hen deed opgaan uit de zee met de herders van zijn kudde? Waar is hij die zijn heilige geest in hun midden stelde? Okay. Now, the Lord thy God is one Lord. Dus de Heere God is één. Yes, is one. Ja, hij is één. As husband and wife are one. Zoals man en vrouw één zijn. Okay. In these passages, 3 personalities are given credit. Hier zijn 3 persoonlijkheden die eer ontvangen. Yet no contradiction is seen, since all 3 comprise the unity of one Godhead. Maar toch zie je geen tegenstellingen hierin, want alle 3 vormen een eenheid in de Godheid. Now, does the literal Hebrew translation show the plurality of the Godhead of the Old Testament? Kun je in de letterlijke Hebreeuwse vertaling zien dat de Godheid een meervoudsvorm heeft in het Oude Testament? Genesis 20:13. In Genesis 20, vers 13. When God caused me to wander from my father's house. That is a sentence in the Bible text. The Bible text is longer. Er is een zin, toen God mij vanuit het huis van mijn vader liet rondzwerven. But we will use the interlinear Bible. Maar we gebruiken de interlineaire Bijbel. It's a Bible that is for literal reading of the actual Hebrew. In de interlineaire Bijbel worden alle woorden
letterlijk vertaald vanuit het Hebreeuws. So sentences may not be in order as you read it in English. Dus de zinnen mogen niet zo vloeiend lopen zoals wij het in het Engels lezen. Because it is a literal translation. Want het is een letterlijke vertaling From the Old Testament. van het Oude Testament. This is before the Jewish dispensation. Dit was voor de Joodse bedeling. Right? Now, let's see. They caused me to wander from my father's house. So it doesn't, the literal translation does not say God caused me, it says they. Ja, hier zien we toen God mij vanuit het huis van mijn vader liet rondzwerven. Maar wat er letterlijk staat is, zij lieten mij vanuit het huis van mijn vader rondzwerven. So, Dus in plaats van het woord God heb je daar zij als meervoudsvorm. but in English it's translated as one, as God, In het Engels staat daar het woord God. but it says they. Maar in het origineel staat daar zij, So meervoudsvorm. the Lord thy God is one Lord, right? Dus God is één God in Deuteronomium 6 vers 4, toch? We have three gods. God the Father, the Son and the Holy Ghost. We hebben er drie, God de Vader, God de Zoon, God de Heilige Geest. Yes, Brother Elton. In Genesis it said that we made Yes. the city. Yes, let us make Genesis 6, let us confuse their language. In Genesis 1 inderdaad, laat ons mensen maken, maar ook laat ons hun spraak verwarren. Genesis 35, 7, Genesis 35 vers 7. because their God appeared unto him. Er staat, want God had zich daar aan hem geopenbaard. Now, when somebody comes to you that there is no Holy Ghost or there is only one God, Als iemand komt bij je en zegt, er is maar één God, you show them these er is verses. geen Heilige Geest, laat ze dan deze verzen zien. All from the Old Testament. Allemaal van het Oude Testament. They appeared unto him. Ook hier staat in plaats van God, staat zij meervoudsvorm. Ah. Oh, that's very interesting. Zij verschenen aan hem. So, okay. So when God appeared unto Abraham, then it was not only one. Dus toen God aan, isn't it Jacob hier? Oh yeah, Jacob, sorry. Toen God verscheen aan Jacob, So waren het een meervoudsvorm. it was a plurality that appeared unto him. Het was een meervoudsvorm die zich aan hem openbaarde. God the Father, the Son and the Holy Spirit. God de Vader, God de Zoon en God de Heilige Geest. 2 Samuel 7:23. 2 Samuel 7 vers 23. Whom God went to redeem for a people to himself. Even kijken. Is part of the Bible text. Je hebt het even te zien waar nog. En wie is als uw volk, als Israël, het enige volk op de aarde dat God is gaan verlossen om voor hem een volk te zijn? Okay, now the literal translation says, De letterlijke vertaling zegt, they went. zij gingen verlossen. You see that God is, in the literal translation, is translated as they. Dus het woord God wordt daar iedere keer met de zij, meervoudsvorm, vertaald. Psalms 58:11. God judges in the earth. Psalm 58, vers 11. Now, from the Daar Interlinear staat, Bible, God oordeelt in de aarde. they judge. In de interlineaire Bijbel staat, zij oordelen. Same Bible text. Dezelfde Bijbeltekst. God, they, same word. Ja, het is in Nederlands vers 12. Ja, er is een God die op de aarde recht doet. So God is always plural. It's impossible that God is just one in the literal sense. It's impossible.
ook hier is het een meervoudsvorm. Er zijn zoveel voorbeelden van dat het onmogelijk is dat je aanneemt dat het letterlijk één is. Now, this plurality that you read Deze meervoudsvormen die je leest, only in the Old Testament appears thousands of times. komen alleen al in het Oude Testament minstens 1000 keer voor. So if they have problems with the text of Apostle Paul, Dus als ze een probleem hebben van de tekst van Paulus, the spirit of prophecy, de geest der profetie, now you go here. dan kunnen ze hier kijken. Oh no, that came from Christianity. Want ze zeggen, ja, dat kwam van het christendom. Not really. Niet echt. Ecclesiastes 12:1. Prediker 12, vers 1. Remember now your Creator. Gedenk uw schepper. From the Interlinear Bible, remember now your creators. Maar in de interlineaire Bijbel staat, denk aan uw scheppers So we are in de now dagen van uw jeugd. called to restore the old paths or the old doctrines given us as a people. Ons wordt gevraagd om de oude leerstellingen te herstellen die ons gegeven zijn als volk. Psalms 149 verse 2, let Israel rejoice in their maker. Psalm 149 vers 2 staat, laat Israël zich verheugen in zijn maker. Literally, let Israel rejoice in their makers. Letterlijk staat er, laat Israël zich verheugen in zijn makers. Or let us make man in our own image. He's talking to others. Laat ons mensen maken naar ons beeld. Joshua 24:19, Holy God, Jozua 24 vers 19, waar staat heilige God. literally holy gods. Letterlijk staat daar heilige goden. Isaiah 54:5, for your maker is your husband. Literally, for your makers are your husbands. In Jesaja 54 vers 5 waar staat, want uw maker is uw man. Daar staat letterlijk, want uw makers zijn uw mannen. Accepting the belief that there is no Holy Spirit Als ik geloof dat er geen heilige geest is and undermining the divinity of Jesus en ik ondermijn de godheid van Christus, can jeopardize your salvation. dan kunt u uw redding in gevaar brengen. If the foundations be destroyed, what can the righteous do? Als de fundamenten vernietigd worden, wat kunnen de rechtvaardigen dan doen? Is there any question? Is er een vraag zover? We are called to study the scriptures more thoroughly. Yes. We moeten de schriften nauwkeuriger bestuderen. I would just add one text in Genesis 1, verse 2. Oh yes, there you also have, of course. The Spirit of God in Yes. Genesis 1 verse 2. And the earth was without form and void, and the darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. Ja, je ziet ook dat in het begin van de schepping, in Genesis 1 vers 2, dat de geest van God zweefde boven het Now, water. this is a good Bible text from Brother John Davis. Dit is een goede tekst die hij aanhaalt. So if you will go to the literal translation of the Interlinear Bible, Als je naar de letterlijke vertaling gaat van de interlineaire Bijbel, if you don't have it, you can get it online also as PDF. als je het zelf niet hebt als boek, het is ook als PDF And then beschikbaar. in verse 1 and 2, In vers 1 en 2, where it uses the word God, waar het woord God gebruikt wordt, then it will use the word gods or they. staat er goden of zij, meervoudsvorm. It will not use the pronoun he. Je vindt daar niet het woord hij. No, it will use they or gods, plural. Maar je ziet goden of zij, meervoud. That's what it is. So there is no foundation Er is geen basis if you go beneath the surface of a text als je onder de oppervlakte van een tekst gaat and we claim the promise.
En we hebben de belofte geclaimd. 1 Corinthians chapter 2 verses 9 and 10. 1 Korintiërs 2, Chapter 2 verses 9 and 10. 2 vers 9 en 10. For eye has not seen, nor ear heard, neither has lifted into the heart of man the things which God has prepared for them that love him. For he has revealed them unto us by his Spirit, for the Spirit searches all things, yea, the deep things of God. 2 Korinthe 2, Chapter 2 verses 9 and 10. 1 Corinthians. Yes, it's the, oh, It's not 2 Corinthians. let me see. Could make a mistake. 1 Corinthians. Ja, 1 Corinthians. Yeah, 1 1 Corinthians. Korinthe 2 vers 9 en 10. Maar het is zoals geschreven staat, wat geen oog heeft gezien en geen oor heeft gehoord en in geen mensenhart is opgekomen. Dat is wat God bereid heeft voor hen die hem liefhebben. Aan ons echter heeft God het geopenbaard door zijn geest. De geest immers onderzoekt alle dingen, zelfs de diepten van God. For he has revealed them unto us by his Spirit through the scriptures. Comparing text with text. Het is aan ons geopenbaard door de schrift, daar wij tekst met tekst vergelijken. Now, second point. Tweede punt. We cannot make a doctrine or a belief out of one or two passages. We kunnen geen leerstelling baseren op maar 1 of 2 passages. There are obviously passages where only God is mentioned, Er zijn teksten waar alleen God wordt genoemd, or where the Holy Spirit is mentioned. of waar de Heilige Geest wordt genoemd. But how do we come to the right understanding? Maar hoe krijgen we het juiste begrip van dingen? We need to group the puzzle pieces together. Dan moet je al die puzzelstukken bij elkaar brengen. So Dan zie je there het will be plaatje. quotations in the Spirit of prophecy where the Holy Spirit is not mentioned. Je zult citaten vinden waar de Heilige Geest niet in wordt genoemd. But it is a poor study to say Maar het is een armzalige studie Dat om de- te zeggen that this Holy Spirit does not exist because it's not mentioned in one or a couple of quotations. dat de Heilige Geest niet zou bestaan, omdat hij in dat en dat citaat niet wordt genoemd. Or because Jesus, well, God the Father is not mentioned in all quotations. Of omdat God de Vader niet in alle citaten wordt But all the vermeld. pieces need to be grouped together. Maar al die puzzelstukjes moet je samenbrengen. And my desire this afternoon En mijn wens deze middag is is that we do not fall into false doctrines. dat we niet vallen in valse leerstellingen. And that we all are settled and grounded in the truth. En dat we geworteld mogen zijn in de waarheid. It's not enough for you to know the right answer, Want het is niet voldoende dat u het juiste antwoord but that weet. you are able to teach and show to others. Maar ook dat je het aan anderen kan laten zien. That with the Bible you can answer all things Met de Bijbel kunnen we alle dingen because the beantwoorden. Holy Spirit will lead us into all truth. Want de Heilige Geest heeft beloofd dat hij in alle waarheid zal leiden. Let's pray. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, Lord, we bow before thee, Heer, wij buigen ons voor u. thanking thee, Lord, for the scriptures, En wij danken u voor de schriften. because from the scriptures Want door de schriften we find perfection of message, zien we de volmaaktheid in de boodschappen. consistency, We zien dat consequent hetzelfde wordt gebruikt. and one page throughout. Door uw hele woord als rode draad. Oh, Father, we ask you that you help us assimilate these things, Wij bidden u dat u ons helpt deze dingen in ons op te nemen. that you grant us the Holy Spirit as the third person of the Godhead En dat u ons de Heilige Geest schenkt als derde persoon van de Godheid. to bring sanctification in us, Om heiliging in ons te brengen. to reprove us from all sin, righteousness, and judgment. En om ons te overtuigen van zonde en gerechtigheid en oordeel. Oh, Father, please, we ask you that you help us stand Heere, help ons te staan as firm men and women als sterke
mannen en vrouwen, for thee and for thy word. voor u en voor uw woord. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen.